We staan hier op Rotterdam Dieck Airport, de twee na grootste luchthaven van Nederland. Met een hele grote ambitie om binnen Europa in zijn segment toch een van de beste luchthavens te zijn. Nou, je kan eigenlijk natuurlijk niet meer om duurzaamheid heen. Wat ook betekent dat we een grotere verantwoordelijkheid hebben in de regio. Wij proberen eigenlijk op alle fronten wel duurzaamheid te introduceren. Zo zijn we ook met een zonnepanelenveld bezig. We zijn nu ook met asfalt een stapje verder gegaan. Door daar ook een duurzaam en innovatief mengstof voor te gebruiken. De luchtkwaliteit is wereldwijd een gigantisch probleem. En de Wereldgezondheidsorganisatie heeft er ook allerlei onderzoek naar gedaan. Daar moeten we gewoon iets aan doen. En wij maken als Shell een eerste stap samen met Duravermeer. Bij de productie en aanleg van het asfalt komen er emissies vrij. En door het toepassen van Shell Bitumen Fresh Air worden die met 40% verminderd. Nee, het is dus niet alleen dat het die emissies reduceert, maar ook dat het de geur wegneemt. Als passagiers hier naar de vliegtuigen lopen, dan maken ze dat toch allemaal mee. Dit ruik je nauwelijks. Ze zien dat er gewerkt wordt, maar de overlast is eigenlijk minimaal. Daarnaast hebben we een EME-tussenlaag hier toegepast, die eigenlijk zorgt voor dat we 30% minder asfalt hoeven toe te passen. En daardoor ook veel minder transportbewegingen hoeven uit te voeren. Duravermeer is hierbij gewoon trots dat wij kunnen bijdragen aan de duurzame ambities van Rotterdam de Hague Airport. Wij zijn op zich wel verrast dat er ook in het asfalt innovatieve initiatieven zijn. En daarom hebben we ook onze partners Duravermeer en Shell nodig. En dat zie je eigenlijk vooral terug bij ons op het gebied van duurzaamheid en innovatie. Het is natuurlijk een heel breed toverwoord en eigenlijk alle afdelingen binnen de luchthaven zijn daar wel mee bezig. Naast levering van jetfuel wordt er ook gewerkt aan een milieuvriendelijke variant van de brandstof voor alle voertuigen op airside. Shell Bitumen Fresh Air is beter voor het milieu en beter voor mijn collega's.